En hier zei ik nog iets. Maar ja, wat zei ik? Ik zei eigenlijk niks. Ja, je zit er nog steeds op erachter. Ik weet het dan met Schenken en wat zus te delen. Misschien krijgen we wel jonge hintjes, jongens. Ik ken het, zei Schenken. Ken je met een Siamees? Zet er wat in. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben druk dwaande geweest van de morgen met alle tarieries voor het Rockabilly Fest en voor al mijn andere projecten van het werk. Dat ga ik nou afsluiten. Er staat nog één ding voor jou op de planning. De bandjes ben ook weer bij klaar, dus dan kan ik straks wat bedenken. Want weet je nog de opnames van Battle Boeser? Ja, en weet je ook dat ik dan eigenlijk gewoon mezelf spelen, maar dan een beetje heel erg bekakt en heel erg betutten. En dat ik krijg die alsof ik wat zei. Dus dan ben ik echt zo. Nou, daarop waarom komende. Nou willen ze dus toch graag bij een stukje wat ik wat mint ha, echt de tekst van mij ha. Dus dat moet ik nou aan opnemen met deze camera. Maar dat is best wel lastig, want ik zei eigenlijk niks. Ik weet ook net wat ik zei. Ik ga de beelden krijgen, dus van u ter moet ik zien van wat soort, een soort van ze kennen. Het wordt wel een beetje klapje natuurlijk, maar wat ik met mijn lippen doe. Nou, ik ga er juist al even aan de slag wezen, maar het is best wel lastig. Maar dat kan ik dus nou nog even bezieken. En dan leidt op een planning, dan ga ik even naar de theatertuin. Beppe Klaasje, die pas duurt op, maar die moest aanstaan nog even wat doen. Ik zei, dan neem ik het wel even zo, even in de frisse lucht. Lekker bij de band iets boeten doen. Altijd ware taal, het spant er wat om. Waait aardig. Maar sowieso even de kop leeg. Want jongens, laten we wel wezen. Als mens zijn, dan steer je altijd on. En mat je altijd voor alles. En kom je soms niet in taal om echt even één op één met de band wat de dwars is maakt. Dus dan is het wel eens goed dat gewoon even, hey, nou ben ik er even voor de band. Die team moest eigenlijk gewoon inplannen. Het is triest dat ze maakt, maar zo is het wel. Gisteren ben ik van de morgen de hele morgen op computer geweest. Ik hier nog stapels was wat ik voor het werken ga. Er is altijd wel werk. Het is nou nog net kleed. Ik bedoel, de zakmel is er nog op de orde. Hier zit nog een maand vol was. Maar dat bleef wel steen. Maar ik bedoel, er is altijd wel wat. En ja, je wilt het graag goed doen van je band. Je wilt het graag leuk horen en goed doen van jezelf en van vrienden en familie. Je wilt hoe graag een kant horen. Ja, je kan nooit alle ballen heen horen. Maar ik ben altijd wel wat ziekje daarin. Dus het is wel goed dat ik aanstel gewoon lekker in met de band wat leuks dan gaan. Maar ik zal nou eerst nog even de tekst van Battle Boes opnemen. Of tenminste een tekst bedenken die het goed past. Ik hier eerst er al wel wat betocht, maar ook dat dan weer romsjug. Nou, nee, dat is net helemaal. Dus ik doe gewoon nog een poging. En ik denk, ik neem je hem daar gewoon even niet mee. Dus de tekst van Battle Boesen, die ik eigenlijk net zijn ha, die ik door wel zingen. Wish me luck. Nou jongens, het gaat om deze beelden. Hier zie je een Battle Boeten staan. En die zit naar binnen, naar de proekenwinkel. En daar zie ik dus eigenlijk niks. Maar ik wel. En dan maak ik dus wat op het tink op dat stukje. Dan komt er nog een stukje. Dan draai ik me om. Even zien, hier doe ik battelen naar beneden. En hier zie ik nog iets. Maar ja, wat zei ik? Ik zei eigenlijk niks. Nou, ik ga juist er wat een tekstje opschrijven. Maar ik zei dat wie nog net helemaal naar mijn zin. Dus we gaan het gewoon proberen. Nou, ik ga de tekst ietsjes aanpast. En dan maak ik qua timing zien dat het wat klopt. Maar de tekst is als volgt. Eens ben we wel wat uitzien op jarige oude broek. Dus Joet ben we hier in deze prachtige broekenwinkel om een naaien uit te zieken. Deze blauwe stiet haar heel mooi en volle leuker. Nou ja, het is wat een gekke zin die laatste. Het klinkt correct. Deze blauwe stiet er heel mooi en volle leuker. Of zie ik dat misschien oor zijn, maar qua lippen, wat ik zie, past dit het mooiste, denk ik. Dus ik ga het gewoon even bezieken. Film kijk erbij en dan. Oh, doe je. Toe. Eens ben we wat uitzien op jaren een nieuwe broek. Kijk, oude broek. Vandaar dat we Joet in deze prachtige nieuwe broekenwinkel binnen om een nieuwe uit te zieken. Bla, kijk, nee. Eens ben we wat uitzien op jaren haar oude broek. Deze blauwe stiet haar echt heel mooi en volle leuker. Nou, dat scheelt het alles, denk ik. Nou, ik neem het voor de zekerheid nog een peker op, dan kun je misschien nog knippen en plakken. Eens ben we wel wat uitzien op jaren haar oude broek. Oh, en deze blauwe stiet haar heel mooi en volle leuker. Nou, jongens, en deze blauwe stiet haar heel mooi en volle leuker.
En dus ben we Joert hier in deze prachtige broekenwinkel. Oh, en jongens, deze blauwe. Nou, nog één keer even in een orenmodus. Ik maak natuurlijk een beetje over de top. Dus we doen even over de top. Wij binnen wel wat uitzoeken op de broek van Yara. Nou jongens, en ik kan je vertellen, deze blauwe stiert haar echt heel mooi en volle leuker. Ik vond het toe vreemd dat ik niks zeggen mocht. Maar ik vind het nou heel vreemd dat ik juist wat zeggen mag. Dus dat heb ik nooit gehoord, hè. En daarom ben we Joert hier in deze prachtige broekenwinkel om een naaien uit te zieken. Nou, ik hoop je dat ze hier wat mee kennen. En ons dan maar we nog wat oors bedenken. Maak er nog wat oors van maatje. Ik ben wel zeggen, dit matcht mooier dan wat ik juist heb dacht. Ik had nog wat witjes juist bieden en dat het nog wat meer varieert. Ik hoop je dat ze hier mee te voeten kennen. Dus ik ga het wel. Ik zal nog even de was oprijden en dan ga ik op naar de theatertuin, naar de beentjes. Altijd wask, altijd wask, altijd wask, altijd wask, altijd wask, altijd wask. Bert, ik even scannen en ik had er maar één dekbad uithellen, want het wordt warmer jongens. Dus dit om je kop. En ik ga met mijn eentje doen. Wel wat beter, want het wie gleunhit en ze had het ook mooier waar. Dus ik hoop net te heet. Je weet, ik hou net van heel mooi zinnig waar. Ja, wel van mooi waar, maar net te heet. Dus mijn bibel een beetje rond de 20, net boven de 20 eigenlijk blijven. Maar we shall see. Maar dit is in ieder geval beter, ik het niet. Doei! Nog even drinken. Vierde kijk wel eens. IJs is wetter, ik moet het allerlekkerste wat er is. Hè? Ik heb wel zezen, cola of sinaas, maar ik vind echt wetter en thee en nou ja, vooral koffie vind ik het allerlekkerst. Ja, hydrateerd. Clear van een ploegband van Zaken, Yara, Lois, Hilda en Famke. Nou, het zint zit er mooi bij jongens. Het waait wel een beetje, maar mijn zin is kind. Lekker. Nou, ik ga hulp. Dit is het waar ik voel. Yara, komt Joert net zijn beppen? Yara hier een bennenfeestje, hè? Ja. En wie zullen even de beestjes doen, hè? Ja. Lois had kwasten mee. Dat is even zien. Oh, een bak vol. Bakje dat is de shirt. Wat zei ze te leven? Dat is de Ik denk dat Famke de eerste is, maar wie had de kwastjes? Ja. Maar door vallen de wasjes. Ja, dan lees je hier al hier hoe het paard. Ja. Nou, ik ben wel blij dat je me even helpen. Zal ik de bakjes even pakken en de bakken wat even iepen? Hallo. Wat zei ze leven? Ja. Oh. Kijk eens dat niks. Nee, kijk, is toch niks, hè? Ze slikken door de Was toen gewoon dan een knietje, ja? Of zit in dat gruttenhak? koekoek. Oh, zit er weer eraan. Hallo. Koekoek. Oh, hier is krok, zeg ze dat? Hier is krok een beetje. Hé, schatjes. Oh, wat ben ze mooi net. Zo Ja. lekker zacht. Doe maar echt. Was een nice aan uit, maar we net, hè? Hier gaan we maar een ijs doen. Hé, en vertel eens even. Is u heen aan het breeden op eikens? Wat komt er dan misschien? Baby, zit tante eens even een blik werp wat er nog een breedje is? Hier ben een peerhintjes. Dat het goed is. Ja, je zit er nog steeds op erachter. Ik weet het dan met schenken. Ik heb het juist te delen. Misschien krijgen we wel jonge hintjes, jongens. Oh, dan mag nog even wat heer je aan een biks. Kom je daar tillen? Spring. Hier weg. Hoppa. En waar we wat aan de pietjes, Jan, en waar wat aan de knietjes. Want ik ga hier een bak van de knietjes. Shit, Famke, dan maar stuur de pietjes leuven met Jan. Ik ga nog wel een bakje. En ik heb beide. Dat denk ik niet. Shit, Famke. Ja, dit is voor de knietjes. Je wil vast wel meer. Nou, heel iets beetje nog, dat is wel genoeg. Ja, homa Lois, homa Scott, homa popjes. Vies de volle pop. Zak in de. Nou, oké, ja. Oké, nou, zo is wel goed, dankjewel. Kun je de deksels er weer op krijgen van tante? Slaat dat, ja? Een beetje hier, zo. Vies de volle. Waar wordt dit bij de knietjes erin zetten? Oké. Dan zijn ze eten. Nou, dankjewel, Fralia. Hé, piekjes. Beetje minder, ja. Wel heel volg. Dit is wel genoeg. Wat vindt ze? Pik, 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 pik. Pikkie, pikkie.
Piki, piki, piki. Tje. Oeh, hier niet een lekker kwastje kregen. Hallo is. Oh, bof komt. Zijn tante de biezen dan nog heen halen. Is alles weer netjes en skien, jongens. Helemaal achter. Wauw. Machine. Oh, ik doe maar in mij. Even wachten. Alles weer klaar, jongens. Lekker eten en ontmoen. Wat wil je? Op een foto. Nou, kom maar mooi staan. Maar ik een foto vind. Oh nee. Oepsie de poepsie. Nou, eten ze wel op. Dus je wil alleen op een foto. Nou, doen we dat. Ja. Laatje. Oh, wauw. Kom ik je? Is het goed, Kurt? Nee. Nog een name? Ja, dit wordt nog wat. Mij de bank. Oh, bij de bank. Nou, kom maar op de bank staan. Dan Ja, is goed. Die maakt naar die mammy sturen. Nou, doen we dat. Kijk we hollen. Oeh, kijk we hollen. Geen krak. Zo, je mag het. Is wel heel leuk. Echt net. Is toch mooi, meisje? Die is toch mooi? Nou, nog één, laatste. Komt ie. Ja, ik ga hem. We gaan hem even. Maar nu een roetje in, hè? Kom, neem een blokje. Het is lekker waar. Kom maar. Oh, shit. Je merkt hem te keuren. Ik heb een blokje om. Die komt er op je hem heen rennen. Ik zie het. Goeie. Nog een bankje. Ach, jong. We hebben een foto. Weer op een foto? Ja. Wat zie ik hier? Nou, dat doen we nog een keer. Ja, jongen, dit was echt de divas, jongens. Even zitten, even. Voor de vierver. Van de vierwer. Hier. Op stien. Op een stier? Nou, dat vind ik wel een beetje gevaarlijk. Ken je dat? Nou, blow je me vast hier op het grind. Draai die maar om. Zak in het rekbel. Draai de vierwer direct wel op. Nee, Lois. Oh, Lois met rekbie, tuurlijk. Go vast is. Nee, wie blow je vast in? Vind ik dat een beetje gevaarlijk. Draai je maar om. En toen kom heeg. Wat doen we? Toen kom heeg. Toen kom heeg en een smiley. Ja, hebbes. Begin. Nou ga ik alleen. Volgende plakje. Muziekje. Nou, Oh, nou doe. alleen. Oh, je wil elke linnig. Ja, ik snap het. Ja. Even zien. Cheese. Cheese. Ja, ik had hem. Oké, een keer verder. Nou, en Ilda leidt lekker op bedje. Dus dat is wel mooi. Die had haar koesjes nog wel nodig. En je hebt al alles komt mooi in bloei. Het wordt je steeds mooier, jongens. Echt zo mooi. Ach ja, ja. Een volgend plakje. Ja, maar weg foto meidje? Ja. Oh, oké. Cheese. Je maakt je wel echt een fotomodel, hey. Je maakt er smoor druk mee. En tante ik. Doen we nou een foto met tante erbij. Zullen we dat doen? Doen we een selfie. Ja, lachen. Ja, hebbes. Zie je hem al visjes? Ik echt net. Nee. Ik heb wel iets. Ja, ik jerk wat. Van mij wie dat te wannen. Ja. Kukkelakuku. Oh, ik ken een geitje heel veel met potje. Ja. Sik, sik, sik. Sik. Sik, sik. Sik, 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 sik. Nou. Zus erop al. Doe. Weg verder, oké. Hé, is lekker vogelhoes. Ga je met vogelhoes, jongen? Zie je er? Zo er eigenlijk wat in zitten. Ik ken het zo heel zien. Ken je met een share meisje? Zit er wat in? Nou, kom je. Ja, ik ken het zien, dat is te heeg. Ik heb tante net bij. Ho, ho, ho. Even wachten, ik vind tante een beetje spannend. Wil je moet brechtje? Doe even een hand. Ho, ho. Dat weet ik, maar we doen even een handje. Want ik vind het een beetje spannend. Je mag geen... Famke, even een handje. Ja, maar een handje. Zo. Ja, super. Dat is netjes. Even wachtje. Tante is maar linnig, hè? Je mag geen zwemvest hoor. Ze moet even een beetje rustig hoor. Heel voorzichtig. Dan geven we aan eigen geitjes. Ja, dan gaan we naar de guide. Zit er nog die rondje aan? Nou, dat weet ik niet. Boom, boom. Wat leuk blauw, hè? Hé, shoot. Ja. Zo,
Hé, wat lijkt je? Maar misschien. Wow, wat zou dit wezen? Die is mooi. Het is een beetje zacht. Het is een blanke, denk ik. Hé. Maar eens even zien. En dat die dan weer in de groen komen, komen we neerblankes. Hé. Dat is toch grappig? Maar Famke had weer een bankje voor een stukje. Pak het wel volle bankjes. Hé, op het bankje lijkt ik weer zo'n gekke blom. Zie je dat? Met ik weer in. Hop. Geef het bradje. Hier zit geen handding, dus ik wil er even een haaien. Nee. Ja, ik wil. Ik wil. Ik ben... Ja, maar doe wel even. Je zit hier aan de zijkant aan. Breng dit naar de andere kant. Wacht, het lauw is hier even. Breng eerst in. Dat is... Spring. In. En dat is... Spring. Twa. Wat vind je hier? Gele bloemkes en wit maar geel. Die bent toch leuk? Die? Oh, Maar dat is zinnenbloem. dat lijkt je wel een beetje een soort van zinnenbloem, maar dat ben het net. Boterbloemkes. Ik vind ze mega mooie bloemen. Mega mooie bloemen. Nou, dan nemen we ze zo. Dit binnen mega mooie bloemen, jongens. Zullen we die mij nemen van Beppe? Dat een goed idee? Ja. Deze nog een... Dobbe. Ik vind net dit zinnenbloemkes. Helemaal goed leven. Je kan Dit is echt mooi, hè? Lois, dit is echt mooi. Maar dit is een sjen. Die zit hier. Wow. Wil je los? Het achterom paard? je hier van de mijn koken. Ja, je kent de golfkarren los, hè? Ja. Ja, of maar de golfkarren de beestjes maken er maar weer los. Mag je van? Wat zie je, joh? Heel bosko. Wauw, wat doe ik? Ga je me prikken mooi, hè? Ik had ze waar. Ho, ho, net tegen het water. Dit zie je blauw, joh? Ja. Oh, je bent nog mee, jongens? Ja. Ik ga mijn hand vallen. Zal ik een peer van die pakken? En mijn handen vallen. Ja, die maak ik zat vol, hoor. Nou, maar we zijn mooi in een vaasje dwant. Maar zal je maar in een mooi vaasje dwant, denk ik. Ja. Dat een goed idee? Zo is je het bij het vaasje zetten. Oh, dat kies ik thuis in het vaasje, dat is echt goed. Kom weer los. Ik heb deze in bed gehad. Hey, Diesel. Oh, Hoi, Dieseltje. die is een beetje lekker. Diesel, hij lekker te kussen, hè. Die is lekker. Jij is nou lekker. Oh, shit, Anna. De neus. Wat hier er wat onder de neus? Een snatje? Nee, ik ga lekker. Oh. Nou, ik zal een bak koffie scoren. En de blomkes in het water. Dat is een luxe glasje. Wauw. Die is wel heel mooi. Asje. Nou, dat is een mooie. Lekker tussen daarin doen. Dat ging? Ja? Oeps. Oh, bovenop. Ik had samenvallen. Mooi. Net sprongelijk opdrinken, hè? Nee. Oh, hele paar vol. Tada! Niet is het. Applausje voor hemzelf. Gaan we heel mooi maken. Wat hebben we? 100 fantastische flapjeswoorden. Ik ben deze. Ja, daar zie je neer. Wat zit eronder? Een fiets. Nou, Famke. Hoe is Famke? Famke. Wat hebben we? Een brievenbus. Ja. Dan maak ik de flip. Doe maar eens. Ja. Vlinder. En wat is dit dan? Oh, een egel. Weet je me goed die hiet in het Fries? Een stikkelbarretje. Een stikkelbaar. Een bloem. En een huis. Ja. Oeh, je bent heel volle. Wat zust u al hier in de klasse? Wat zust u al hier in de klas? Zeg eens even. Deze ben Kritsjes, ja. hier en daar. Wat is dat, een Pop. pop? Ja, een pop. Heel goed. Ja, die heeft even biskwalen. Wat is dat? Die heeft Oh ja, even bob. biskwalen. Nou, misschien... Oh nee, dit is weer Boates thuis mij. Dat Ja. klopt. Loos gelijk, maar dat maakt er niks uit. En wat is dit dan? Oh, een reagzak. Hij maakt een reagzak mij naar de peuter. Ja. Nee, maar voor mij met de rest nemen, want daar krijg je vanzelf eten. Dat is wie. Hoe net per se in mij, hè? Nee, dat klopt. Dat is gelijk. En wat is dit dan? Oh, een wereldbalsje. Welke voorwerp vind je in huis? Wat heb je wel hier in huis? Oh, ik je ben leen. het. Je bloot in de midden. Je leen. Ons de beurt. Maar Lois eerst hier neer, meidje. Zie je maar hier uit. Welke was het? Oh, het bed. En waar is het bed? Ik stik fijn op het orenplaatje. Juist. Nou, mijn Famke. Dat is wat dus. Oeh, een blub, een visk. Een kist ik in het hoes vinden. Wat weet je hier net? Hebben we hier een vis? Ik zie een vis. Ik denk dat dit weer een orenplaatje is. Deze. Oeh, dat is een Poes.
Oh, die is er wel. De poes is er wel. En is er ook een hondje dan? Ja, dat mini-hoentje. Oh, die lijkt op het beertekoes. Ik zeg het. In het landje. En zie je hem ook een moeske in een hoes? Nee. Oh, gelukkig. Gelukkig. Dat maak ik net in het hoes, toch, een moeske? Nee. En waar zit de televisie in het huis? Zie je met een televisie? Ik maak. Tegere. Waar zit de televisie? Ja. Ja, heel goed. Ik eerst. Door de laatste, waar zit een mooi schilderij in het huis? Je mij beide ziet. Die. Ja, heel goed. En dan mijn Wat is dat? kraan. Het bad. Wat? Maar daar is de kraan. Ja, waar is de kraan van het bad? Nee, ik mocht. Ja, heel goed. Super, man. Heel goed. Waar weer bij de spiegel is. Ik Rust. Ho, jullie. Ja. Ja, heel goed. Wist wat, je doet hem even dicht. Dan gaan we aanzetten verder. Zo. Yes, dan gaan we aanzetten verder. Even een bakje koffie. Nou jongens, en Ildo is echt weer van bed hoor. Ga maar daar. Oh, dat jij er net in. Zie ik die maar nemen? Goedje. Wat een prutte sauna hier man. Een bak vol. Ja, de oren bakriestek natuurlijk. Dan gaan we nee in kriet. Nou, Er zit krietjes in. ja. Tja, alsjeblieft. Een bak. Ja. Nou, een zaak is de bordje naar de Verlom. Die komt aan wel al eigen gelegen, niet weer thuis. Dat is toch wel lekker dat ze zelf redden kunnen. En we gaan hier nog even lekker boeken genieten. Met zo'n. Nou, gaat jij lekker zitten. Lekker in het zitje. Lekker. Net gek. Dan kijk ik hem ook nog achterover of zo. Je wil ook lekker sliepen. Doe het net. Beetje vinger erin drukken, shit, dat gaat eraf. Ja, vinger erin drukken, dat gaat er weer. En los. Even los. Shit, dat gaat er. Shit. Hoppa. Dan er zit een beetje klutjes in, joh, dan wordt het zo goed. Maar het zo zacht mogelijk zo weer. Shit, dat gaat er. Hoppa. Nou jongens, we gaan weer heel wat dingen van de Mel. En eerst had ik van allerlei kantoorzaakjes dingen voor het werk en voor het Rockabilly Fest. En van de middag lekker even genieten met de band van dit heerlijke waren. Een blok door de theatertuin, beestjes eten, nieuw, bloemkes plukt, in het zonnebakje, boekje lezen. Wat wil meest nog meer? Hey, ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net het chillen te downloaden van die tablet als telefoon. En naar je vlog. Hey hoi!